Voilà, en hier ben ik dus in de winkel. Dat is excellent, de yoghurt. Dat is enkel in Nederland te verkrijgen, in België is dat niet. Melk. Voilà, en Frans brood. En nog de choco. Voilà, dat was het, want de rest is al in huis. Voilà, dat waren mijn aankopen. Voilà, dat waren mijn aankopen, 14,30 €. Hoofdzakelijk Frans brood, wat melk, multivitamine en de rest is al in huis. Dus de enigste buurtwinkel hier, voor af en toe toch de spullen te kopen die net te kort zijn. Voilà, hier nog een keer wat dat menu is, vogelwaarde. Dus in Zeeuws-Vlaanderen. Voilà, dat heb je hier in Nederland
voor 14 euro. Natuurlijk was dat nu wel een buurtwinkel. Dat is wel gemakkelijk, die buurtwinkel, als je iets vergeten hebt. Je moet niet naar het centrum van de stad. Natuurlijk, brood is wel redelijk duur in Nederland. Dus dat is natuurlijk wel 1,25 € per stok brood. Dus natuurlijk in Frankrijk heb je dan meestal onder de €1. Dus het brood is hier wel redelijk duur. En voor de rest valt dat wel mee. Voilà. Dat was het filmpje aankopen doen in Vogelwaarde.